Een spectaculair begin van de dag in Frensjer. Maar het wietwaard zorgt er vanmorgen eerst een wolf voor dat de bezoekers even thuis bleven. Dat is spietig voor de organisatie, want ze zijn helemaal klaar voor deze bijzondere dag. Nou ja, we hebben fietsroutes, we hebben wandelroutes. Je ziet hier die oude auto's staan, daar kan straks mee gereden worden. Het is natuurlijk veel mooier als het dak open kan. En je kunt gewoon van het zonnetje genieten, zal wel te veel zijn, maar dat je niet nat wordt. Die mooie kuier- en fietstochten binnen van de morgen nog net zo populair. Nee, dank u. Dat is mij te vies weer. Nou is dat er van allerhande monumenten van binnen te bezien binnen, is ook de schutterij van Sleer te bewonderen. En door de stad rieden van de gelegenheid een tal oldtimers. Het is zeer bijzonder en ik ben blij dat het nu in ieder geval een beetje droger wordt, want anders vallen een hele hoop dingen natuurlijk toch wel in het water. En dan in de kap van de auto. Oh, wat ben ik blij dat het droog is. Ja, geweldig. Druppel je de eerste bezoekers binnen in het stadhuis, want binnendoor, daar is het droeg. Hoe de hele dag heen komen uiteindelijk 1500 bezoekers naar Frensjer toe.